Hoi, leuk dat jullie er zijn. Welkom at my stable. Waar zijn we nou, Rob? Wij zijn nu in het begin van ons bedrijf, bij de entree, bij de stapmolen. En vanuit dit punt kun je eigenlijk het hele bedrijf eigenlijk in één oogopslag zien. Van hieruit gaan we dan weer richting het centrale gedeelte van het bedrijf. Dat is eigenlijk de hoofdingang waar de paarden eigenlijk in en uit de stal komen. Waar ze naar de stapmolen gaan, waar ze naar buiten gaan, naar paddocks of waar ze buiten gereden gaan worden. We zijn hier aangekomen bij de entree van het bedrijf, van onze stal. Met op de achterkant de Wall of Fame met de trofeeën door mij gewonnen in het verleden. Het ziet er heel indrukwekkend uit, Rob. Wat is nou een wedstrijd waar je zelf op terugkijkt dat je denkt van nou, dat staat wel voor mij te boek als een van de meest bijzondere? Ja, als ik eerlijk moet zijn, zijn het toch op een gegeven moment toch wel Aken. Is toch wel een wedstrijd waar we allemaal heel graag zijn en waar we allemaal een keer hebben willen rijden. Dat is mij dus gelukkig gelukt. En alle andere dingen zijn gewoon warme herinneringen en ja, dat moeten we koesteren. En is er ook bijvoorbeeld een paard waarvan je zegt, nou, dat zou ik, als ik daar ooit nog eens de kans voor zou hebben of in het verleden hebben gehad om die te mogen rijden, dat zou ik toch wel echt heel bijzonder hebben gevonden. Als ik terugdenk aan mijn eigen carrière, dat ik in Seoul op de Olympische Spelen natuurlijk een paar paarden, Gemtwist, Jappeloep, waar ik nu nog een keer zou mogen voelen hoe een Jappeloep, zo'n klein paard eigenlijk met een totaal vreemde afstamming, met draversmoeder, dat zou ik toch wel een keer willen voelen van, hoe voelde dat? Rob, wat is zelf je meest favoriete paard geweest wat je hebt gereden en waarom? Mijn carrière is gemaakt door Koh-i-Noor, dan praat ik van de jaren 80. En daarna ben ik eigenlijk met Oscar Drum verder gegroeid in het internationale circuit. En daarna natuurlijk het meest gewonnen met Olympic Sunrise. En dat zijn eigenlijk de drie namen waarvan ik eigenlijk op een gegeven moment mag zeggen dat zijn eigenlijk mijn drie favorieten. Als je geen ruiter was geworden in je jonge jaren, wat zou je dan zijn geworden? Ja, mijn gevoel lag toch altijd buiten. Dieren. Dus ik denk dat ik op een gegeven moment ook wat mijn opleiding is geweest in het verleden. Had ik misschien wel boer geworden. Denk ik. Ik ben geen binnenmens. Oké, Rob, nou we zijn hartstikke benieuwd. Laat ons maar de rest zien. Kom, dan laat ik jullie het bedrijf zien. We zijn nu aangekomen in het centrale deel van ons bedrijf. Het bedrijf bestaat uit 36 stallen. We kunnen 36 paarden herbergen hier. En we lopen nu eigenlijk over dit middenstuk met 10 boksen richting de indoormanege waar we de zwinders in trainen. We kunnen alles aanbieden op maatwerk. Mensen kunnen hier in training komen voor een korte periode, voor een langere periode, voor een hele lange periode. Dus eigenlijk kunnen wij invullen naar wat de klant eigenlijk graag wil. En hier zijn we dan aangekomen in onze Sebo zadelkamer waar wij intens blij mee zijn. Nou, dat begrijp ik. Het is ook absoluut een pronkstuk van jullie bedrijf. Waarom heb je gekozen voor Sebo? We hebben voor Sebo gekozen, ook omdat we eigenlijk een zadelkamer moet je zien. Dat moet voor ons een makkelijke ruimte zijn, overzichtelijk, waar al ons tuig gepoetst moet worden en opgeslagen moet worden. En dat kan in de Sebo zadelkamer en buiten dat is het enorm duurzaam. Ja. En heb je zelf ook heel erg meegedacht met het tot stand komen zeg maar, van de zadelkamer? Ja, we hebben in het begin in ons budget natuurlijk zitten kijken van wat kunnen we doen. En we hebben in het begin ook gedacht van god, Sebo is misschien net voor ons financieel te hoog gegrepen. Maar uiteindelijk is dat gewoon onzin. Want wij zijn met Sebo aan tafel gaan zitten en je kunt het zo maken zoals je het zelf wil hebben. En zo hebben wij ook onze eigen zadelkamer kunnen ontwikkelen. En voor ieder sportmonnaie kan Sebo een zadelkamer maken. Oké. Ik wil je eigenlijk een paar niet alledaagse vragen stellen. En ik vind het een hele mooie plek om dat hier te doen. Waar mogen we je 's nachts wakker voor maken? Paardensport mag je me altijd voor wakker maken.
Ben je liefhebber van bier of wijn? Bier. Wat is je guilty pleasure? Dat is een moeilijke vraag. Ik denk dat ik die niet heb. Alleen het zou kunnen zijn dat ik heel graag een biertje mag drinken. Maar verder ben ik eigenlijk een heel saai mens. Ik gok niet, ik ben nergens verslaafd aan. Ik ga niet vreemd, want ik ken iedereen. Dus ik denk dat ik die niet heb. Nou, gelukkig. Wat is je favoriete hobby naast de paarden? Ik mag heel graag bezig zijn in de tuin, nu op het bedrijf, rondom, opruimen, opknappen dingen. Dat is voor mij eigenlijk mijn ontspanning. Heb je jezelf ooit wel eens gegoogeld? Ja, niet bijzonder. Een hond of een kat? Hond. Wij hebben een hond die eigenlijk ook erfbewaker is, maar daarbij ook nog een hele lieve hond is. Dat is een Tosa Inu. Wat is je favoriete vakantieland? Als ik zou mogen kiezen, zou ik Italië zeggen. En waarom? Fijne temperatuur, lekker eten, gezellig. Ja. Wat weten mensen niet van jou? Wat weten mensen niet van mij? Ik denk dat iedereen alles van mij weet. Wat is je favoriete film? Ook niet specifiek een bepaalde film, maar ik mag heel graag kijken naar een beetje krimis, thrillers. Dat zijn eigenlijk voor mij mijn uitlaatkleppen waar ik enorm bij kan ontspannen. Wat heb je nog op je lijstje staan wat je wilt bereiken als trainer of als bondscoach? Ik zou heel graag nog een keer, en dat zou 2021 kunnen, het goud met het team Olympische Spelen. En wat is je gouden trainingstip? Blijf bij jezelf, hard werken, normaal blijven doen. En wat is de tip die je aan een jeugdruiter zou willen meegeven die de overstap moet maken naar misschien wel amateur naar professioneel? Open blijven staan voor alle vormen van informatie en hard willen werken. Rob, bedankt voor je gastvrijheid en de rondleiding op je mooie bedrijf. Tot ziens, tot de volgende keer. Het was hartstikke leuk. Succes!